Daar is de vrijdagmiddagborrel. Ja, weer dansen met z'n allen, de tent gaat op en neer. De vrijdagmiddagborrel. Ja, het is weekend en daar gewoon voor weer. Glorie. Oh nee, glorie. Gewoon niks heel veel glorie dit jaar. Glorie is een beetje bij. Hey jongens, we gaan het hebben over us MVV'tje. Ja, goedemiddag trouwens, hè? Vrijdagmiddag. Ja, dat is vrijdagmiddag, 4 voor. Ja, dat kan nog natuurlijk zaterdag 12 voor zien. Het is nog leegboeten, hè? Het is nog leegboete. Je ziet, we zitten midden, of ja, nee, aan de zijkant van het stadion, in de Geusel. Aan de middenstip. Aan de middenstip. Prachtig. Het veel als toeschouwen. Behalve... Wat was het een vervelend seizoen? Ja, maar als ik denk voor supporter iedereen, zijn, toch? Ja. Als supporter, Trainer, als speler, als medewerker van de als Geusel. medewerker. Laten we zeggen, ik kan me nog herinneren, de laatste toetswedstrijd afgelopen seizoen tegen VVV. Volle bak uitverkocht. Ja. Kost natuurlijk zomaar de laatste wedstrijd zien we MV Oets in de Geusel. Maar wat een contrast met het gevoel wat toen was, Wat nu is. wat nu is, hè? Dat gevoel over wel tegen Feyenoord toes gaat. Ja, tegen Roda tegen toes Roda dit seizoen. toes. Dus we moeten een hele lijn doen tot het vervelend was. Maar we zien redelijk maar- afgegleden qua resultaten. Ja. Ja, ik hoorde inderdaad van vorige week. Ik ben heel weinig bij MV geweest het seizoen. Wel tegen Feyenoord inderdaad. Maar wie vorig weekend, die 94 minuten 1-0. Ik zou die zag, als wat er wel lekker in. Dat is Ja. zeker wel een topgoal. En Oh, dan nee, had dat ik is je een andersom, hè? In de Ja, blessuretijd. precies. Ja. Dus dat is inderdaad waar. Hè? En aan de andere kant hebben ze dan begin met die 5-0 overwinning met een hat-trick voor Sven. Ja, dat is wel top. Alleen Ja. ik volg dat niet zo. Maar dat hebben ze ook ADO gehad tot ze binnen 6 minuten met 3-0 Ja, achter staan. die hoor. Toen stond ik dus in de kakol. Dat was een carnavalseizoen. Ja, kreeg een briefje, wedstrijd begonnen. Ik denk, oh ja, we zien begonnen. Echt 20 seconden later. daarna. Ploeng. 10 pels later. Ja, dat was inderdaad. 0-1. 0-1. Nog een keer 3 minuten later. Dat was 15 pils later. 0-2. Ik ken niet. Dat En moet nog er zijn staan. cadeaus vergeten hoor. Dus ik denk dat we nog correctie scoren komen dadelijk. Gewoon 2 minuten later 0-3. De ding dus is de correctie. Nee, dat was gewoon een 0-3. Ja, dat is toch ongekend. Nee, dat was echt vreselijk. En dan hebben ze nog Excelsior uit. Volgens mij of tegen Dordrecht uit. Dat ze ook gewoon binnen Ja, 15, bijna geen punten. 15 uitgepakt. minuten met 3-0 achterstand. En de laatste wedstrijd Oetekum volgende week hè? Ja, Dat moet nog Ja, komen, deze ja. week. Ja, ja Oh, deze week is dat. Dat lijkt er niet tot uitgezet. Nee, die is al geweest. Ah, dit is al is al geweest. geweest, Ah, dus ja, het seizoen is Moet echt er even voorbij. knippen. Het is- dit, hè. het Dat is- moet er even knippen. Tip zelf. Ja, wat? Nee, Tip goed. zat Ja, jongens. Zullen we goed met de stellingen beginnen? Je bent reuze De benieuwd. opstelling. 15 maart. De We opstelling. beginnen met de opstelling. Met nummer De 1. redactie heeft weer zijn best gedaan. Rijn van Ik de zie het, ja. Hij Heuvel. heeft hem zelfs gans uitgetypt. Maar ik moet even leren, want ik denk dat dit tot een dokter is geschreven van hem. Liever een sheik met geld dan 14e worden en de club is in Maastrichtse handen. Dus eigenlijk ja, of geld Weet je, en sky's the limit. We Of zitten natuurlijk al 24 jaar, volgens mij 26e jaar, in dit schuitje. Hè. Ja. Er is een paar uitscheeters geweest. Heb dat jaar gehad natuurlijk met T-Bout. Wat best een leuk jaar was. Tot ze met de play-offs verleers bij RKC. Dan hebben ze natuurlijk de finale tegen Roda gehad. Hoe vuil meer in het gezeten. je had een halve finale. Wat het? Je had een halve finale nog? Even wel, ja. Ja, nee, want er waren een paar jurkers Ja. dat lekker liep. Maar over het algemeen is het mijn zware middenmoot. Ja. Dus ja, op een Maar gegeven hoe moment... ligt dat aan? Ik vraag me altijd... het is gewoon geen geld. Ik Structureel lees, geld nee, ineens. het geld inderdaad, maar ik lees nog hier voor we hebben een groepsapp met MVV en jongens die altijd op de Angel site zitten, et cetera. En dan zie ik de trainer Hermans is dit en daar is die weer. En dan hebben ze weer in het druk bij MVV een speler wat miskab is of die wat de aard is of... Ja, Dus zolang het vervelende hij aan is, de blijf alleen maar verleren. Of de voorspelspunten. En dan is eigenlijk alles kut. maar wat ik me gewoon niet kan voorstellen, is dat het aan één iemand kan liggen. Ja, ligt er nog niet alleen- aan. Ja, als ze Nee, spits maar geen iedereen- golen Maar als maakt, die bij dan Manchester winst, City... kunnen ze niet winnen. Maar als Manchester de City is keeper toch zijn goal eigenlijk een liet... voorbeeld. Ja hoor. Dat heeft jarenlang supergoed gedraaid. Commercials overal bovenuit gestoken. En dit jaar wordt het minder. En dat is mijn ene kop van Jut. Dat is een trainer. Terwijl hij alles heeft bereikt. Wat dat te bereiken valt. Maar de eindverantwoordelijke voor wat op het veld gebeurt, Is het trainer. is het een trainer. Is zeker En dat is En ook dan prima. wil ik niet zeggen tot de spelers iedere week met 100% inzak gevoeld hebben. Want dat geloof ik gewoon absoluut niet. Want als die structureel, want als er meerdere keren gebeurt, is het structureel, verliezen een blessuretijd, meerdere keren Is binnen een focus half weg, oor met meerdere golen achtersteeds, dan zit er gewoon wat mis Ja. in de want als je het een trainer dan huurt, we hebben deze week Golden Sharp getraind,
we zijn bezig met een proces en het gaat steeds beter. Ja, dat is op het veld natuurlijk helemaal niet duidelijk. Niet te zien, ja, precies. Nee. En als ze dat op het begin van het seizoen rupt, dan hopen ze natuurlijk van, nou, dat een Kumpen wel gehoord. Nee, maar dat is... En met alle respect, 5-0 tegen Jong FC Utrecht toes, heb ik niet heel veel waarde aan. Nee. Nee. Maar dan moest ze ook niet tegen de nummer 1 als ze 5-0 verleert daar waarde aan hechten. Nee, eens. Ja. Maar dat is natuurlijk niet zo. Ja, veel doen de marketing en de communicatie naar boete voor MVV. En dat is gewoon echt een heel vervelend seizoen geweest. Want uiteindelijk dat iedereen dat zijn best. Ja. Dan heb ik het nog niet eens over mezelf, maar iedereen, maar niet zo wezen, hij vreugd staan, iedereen dat zijn best met alle beste intenties. Maar dat wordt eigenlijk gewoon totaal overschaduwd door over het algemeen maar 15 lui, ja. Die alleen maar een gal kotsen. Het is altijd dezelfde. En de rest is gewoon ook heel realistisch. En tot dit niet dat is iedereen het mee eens. Van de spelers weet dat, de trainer weet, iedereen weet het. Maar de kinderen op een gegeven moment niks meer doen als ze geen geld hebben. Nee, en vooral niet midden in het seizoen. Ja, maar ze wel geld als... Ik heb ze ene speler die het verschil maakt dan. Ja, maar ik denk op dit niveau wel. Nou, bijvoorbeeld zo'n Ruben van Bommel. Ja, met zo'n Janne Steukers. Ja. Met een Koen Kostons. Ja. Dat betekent niet dat die anderen niet zo goed waren. Maar dat is net dat stapje. Zo'n Ruben van Bommel had ze nu kunnen houden. Maar de kinderen wel bijvoorbeeld soms gewoon lui. En misschien voor 400 of voor 1000 euro netto per maand. Gewoon ze naar de buren. Of ergens maar ik moet zeggen, Ruben van Bommel, als ze die nu zuus bij AZ, die geeft wel gaas. Ja, zeker. Die had ze nog niet kunnen houden. Ja. Dus echte toppers die nog na een seizoen al gewoon allemaal weg. Maar dan kun je ze wel een keer zeggen, als zich ton, 2 ton, 3 ton, 4 ton extra hebt, kun je ze wel een keer zeggen, nou de komende 2 jaar gewoon volgens gas geven. En dan gewoon voor die gasten wat net het verschil maken, gewoon een salaris gaat. Want het verschil is maar heel klein. Hè. Als inderdaad Suus, de WUS kampioen, de WUS tweede, die promoveren allebei. Maar de marge daarin is denk ik niet heel erg goed. Nee. We hebben natuurlijk veel meer spelersbudget. Vergeet niet, we hebben het minste spelersbudget van de ganse betaald voetbal van Nederland. Maar ik denk als die inderdaad 2 of 3 toppers op het veld erbij hebben lopen, die maken echt het verschil tussen plek 15 of plek 5. Ja. 100% eens. Maar ik snap, weet je wat ik oprecht niet snap? Dan denk ik, wie kennen ze naar Almere City? Ja? Die hebben misschien een grotere geld zitten. Maar dat is toch in Zuid-Limburg zijn niks meer van goede bedrijven. Die sponsoren de MV gewoon geen geld. Maar dat is zo'n vreselijke club. Ja. Het is echt ontzettend treurig als ze dat zit. Dat is Easy Toys. Ja, nee, dat is Emmen. FC Emmen, ja. Nee, Almere City. Maar dat is een stadion. Ja, dat is niet een stadion. Nee, zoals ze bij VV Dallas steeds. Ja, precies. Dat is een chique accommodatie hebben, ja. Nee, maar dat is echt vrij. Dan denk ik, wie kan daar in een geld in duien? Ja. Het is echt erg mooi, zeg maar. En dan denk ik dan even dat... En nee, ik ben redelijk chauvinistisch voor allemaal, maar hij staat toch wel gaat. In ieder geval vanaf 1902 geschiedenis in een fantastische stad. Leuk stadion. Maar als ik ga nu gewoon naar boete kijken en ik zie daar bovenop al die reclame dingen, maar echt bovenop zit echt meermaals dezelfde naam. Maar wat geven die dan? Ik vraag me dat dan altijd af. Van, wat die dan met, nee, dat snap ik. Maar ik bedoel van, wat voor een geld zit erop? Zou dan echt nu de Mora bijvoorbeeld? De Mora. Echt die Maastrichtse dingen. Vroeger Sphinx. Q-Park is sponsor geweest. Ja. Maar ja, dat is ook niet, dat we ook niet echt... En de parkeren wel alleen maar duurder, hè? Ja, onnegens ja. Maar daar is MV met heel veel respect en niet veel beter van geworden. Als Q-Park is hoofdsponsor. Ja, maar dan dat zo'n gigantisch goed bedrijf is. Wat ik heel erg leuk is bijvoorbeeld zo'n Red Bull MVV of zo. Of Red Bull Maastricht. Ja. Dat was eigenlijk hebben. Ja, maar... Tot dan een merk, wat niet per se gaat te vertrukkeld hebben, maar meer zichtbaar zien. Die dan zegt van nou, we pompen de komende 10 jaar gewoon ieder jaar 5 miljoen in. Ja, maar ja, vind maar een sujet. Ja, maar dan hebben ze Red Bull Maastricht en dan wordt alles Red Bull en dan wordt het niks meer van MVV is er meer over. Maar dan speelt ze wel binnen 2-3 jaar speelt ze een Eredivisie. Dat ze dan ja, minimaal. Ja. En hoe gaat niet, hè? Nee, maar het is Europees. En, nee, ja, zeker. Nee. Maar als je een goed sponsor komt, dan zien altijd lui wat natuurlijk tegen willen houden. Is DJ Michel niks voor hij een keer zijn beurtje? Er is altijd een kotsen op iedereen en alles. Dan koopt nu eens alle publiek, die ga ik maar van. Nu goed een bord af. Ik heb geen idee wat die prijzen zijn. Een beurtje. Die gewetst want die hebben een beurtje. Ik denk, weet het, gewoon zo'n beurtje. 2, 3, 4.000 euro. Ja, wie zou dat doen? Ja, wie zou niet? Ja, wie zou dat wel doen? Ja, is toch leuk? Ja. Ja, maar hartstikke leuk. Het is wel leuk, zeker. Nee, maar daar heb je toch helemaal niks aan? Nee. En dan krijg je het natuurlijk ook bij MVV voor hebben, vergeet niet, met Shake DJ's doen we weer al
ruim 20 jaar heel veel vrijwilligerswerk voor MVV. En dan als we het van hun terugvragen, is het altijd lastig. Dus ja, het is, nee. Ja, ik snap het. Nee. Dich, maar voor wie denkt zich terug? Ja, hetzelfde. Dat is toch ook heel veel vrijwillig dan? Nee. Nee, we doen wel Ben jij geen meer. strik We doen wel meerdere keren per jaar voor MVV gaat. Nee, maar kijk, met die 4000 euro, wat ga je in een bord zou steken, wat ga je zelf van doen? Een krap is een paar nieuwe ballen voor. Nou ja, als 10 maanden dat denken, dan heb ze gewoon een speler voor. Op jaarbasis. Ja, dat is maar zo weinig. Ja, oké. Als 15 maanden dat... Nee, maar ja, goed, weet je, ik zit daar oprecht niet zo wiet in, maar ik vind het wel zon inderdaad, als Maastrichtse club, dan denk ze, heb je zo bij Fortuna wel, bij ik Roda denk dat wel. moet een wedstrijd weer 2 jaar. Hij Ja, moet Fortuna er zet goed, gewoon, goed de mannen op zo'n. Ja, dat Fortuna loopt het financieel ook niet zo lekker, joh. Vergeet dat niet. Ja, maar dan zit er wel geraamd voor die schulden te kunnen maken. Precies, ja. Maar als ik dan de volgende dingschriver pak, hè. Iedereen in Maastricht moet ooit een seizoenskaart voor MVV kopen. Maar nu hoor ik en las ik, die kent ze, die wedstrijd misschien. Ik zie natuurlijk al eens gaat comments langskomen. Vet dingetje gemaakt, seizoenskaarten, dingen, kump online. En ik gewoon allemaal lui reageren. Oh, en de prestaties is kut. En de kaarten weer allemaal duurder. En dit en dat. Ja, volgens mij kost een seizoenskaart van mij MVV al niet heel veel. Nou, het gaat er eigenlijk over, als het 10% duurder wordt, dan is dat zo 20 euro. De ganse seizoenkaart of 30 euro. Maar ik is natuurlijk te lui niet in een beurs kijken. Nee, dat ben maar ik nou met je je eens. formules, het kan natuurlijk niet zo zien dat De inflatie is overal, hè. de inflatie is overal en dan moest het op 20 wedstrijden zien. Dus een seizoenkaart geleden op 20 wedstrijden doen, dan betaalt ze goed peanuts. Dan zit ze bijna, hè, als een oprecht, hè, als een Big Mac menu en dan pak ze er nog een lekker euroknalletje bij of een quarter pounder of zo, hè. Dan is zo'n duurder. Nou, Ja, wedstrijd. ik heb geen idee wat het precies kost. Ja, dus het gaat nergens over. Maar de lui willen soms gewoon en om te klagen hebben. En weer een dubbeltje op de eerste rang zetten. Dubbels op de eerste rang. Maar we moeten ook eerlijk zien, als ze dat met 4 maanden is. 30 euro per persoon bij wijze van spreken duurder. Nu is dat niet, sowieso niet bij 4 maanden, want dit heb je kindertarieven. En wie het precies zet, weet ik gewoon niet. De kiest natuurlijk iemand niet in de beurs kijken. Maar ja, dat wil natuurlijk wel de lui die jij zit, die moeten daar gewoon voor betalen. Maar nu ziet dat seks en je volgens je van Michael dus ook vrijwilligerswerk. Maar ik heb al 2 seizoenen achterin zo'n seizoenskaart gesponsord voor die lui die het niet zo breed Dan hebben. nog Ja, was, precies. ja. Dat vind ik En dan ik wel zeg oprecht. al, En ik ga niet zo heel dik zelf. Ja, mijn kinderen gewoon natuurlijk wel eens. En dan koop ik dan een keertje voor. Of ik krijg wel eens een keertje. Maar zo'n seizoenskaart sponsoren, dat vind ik dan denk ik, ja, weet Dan nog je, ook al 2 jaar. vind ik leuk. En ik dan al sinds de oprichting van VSN MVV, dan ook al iedere maand een bijdrage. Dus ik dan wel genoeg. Ja, maar dat is toch goed? Nee, maar dus het is niet dat ze natuurlijk heeft een constant en de geest lekker geld spelen. Terwijl die zelf ook geen seizoenskaart meer hebben, al jaren niet meer. Maar we hebben ook niet altijd de titel. Nuts, weet je, ik Ja, kan dat niet is een het seizoenskaart precies. pakken, want ik ken Ja. van de 20 Maar wedstrijden even- ken ik als 19 niet. Maar even de dingen. Vindt ze wel dat misschien een beetje echt bij de opvoeding huurt? Tot ze een keer een periode gewoon met een Nou ja, met ik een denk wel kinder, dat ik of- gewoon kijk oprecht. Ik kan er wel van genieten als ik met mijn kinderen naar MVV kom. En dan maakt niet zoveel van hoe het wat van een wedstrijd is. Of wie afgelopen weekend mijn uitzij is geweest. Die dat gewoon chic vinden. En, Ja. ik denk wel dat dat wel een beetje bij de opvoeding huurt. Gewoon een En ik keer denk, als Maastricht zijn daar, we zien toch wel een redelijk goede stad. Geen gigantische, maar gewoon een redelijk goede stad. Als gewoon iedereen een seizoenskeertje zou pakken, hoeft ook geen niet te zeuren. Want de spel is gewoon vele malen hoger op de ranglijst. Precies. Misschien wel zelfs Eredivisie, structureel. Ja, als dat hij gewoon vol zou zetten, Ja. dan had ze wie Dus bij het is NAC. niet Jans Maastricht, maar gewoon als dat stadion, iedere toetswedstrijd, en dat is voor de stad nog geen 10% van de inwoners, nog veel Nee, minder. dus ja. Nog veel minder. Als dat iedere toetswedstrijd vol zat, speelde weer structurele Eredivisie, ben ik van overtuigd. Ja. Maar als ze bepaalde gemeentebelastingen, die gewoon nog steeds omhoog. En ze zeggen van ik pak daar een zoveel procent van, dat duidt voor een MVV. Ja, dan gaan ze uit in de Chine staan, natuurlijk niks met voetbal hebben. Hè. En die moeten dan betalen. Ja, maar met weer voetbal. toch duurder. Maar theater aan het Friedhof krijg je ieder jaar miljoenen subsidie van de gemeente. Maar goed, dat is natuurlijk een ganz andere kwestie. Maar dan moest het Maar eigenlijk hier zien zit ook geen over. Hè. aan een evenementen, het gesubsidieerd worden. Maar ze vergeten hij dat hij eigenlijk iedere 2 weken Het goedste Evenement evenement van de is. stad is. het grootste evenement van de stad, Ja. een gans jaar lang. En dan raakt ze heel veel lagen van de bevolking. Maar dat is gewoon voor toch niet oplossen. Hè? Dan Nee. zien andere lui voor. Maar het is Maar wel... dat is natuurlijk wel, er moest het is wel heel heel erg veel zon. ja. Maar en dan nog even, hè, want ik denk dat we zo meteen weer moeten afronden, want dat gaat heel snel, zo in een keer pauze, hè, en de Ja. rust van een wedstrijd. Gewoon als spelers ook weg moet gaan, want zeg van, ja, dat is wel klaar nu. Ik denk dat zij sowieso gewoon vertrekken dit seizoen, ja. Ik hoef geen namen te noemen, maar Elk jaar
Ik zit daar Ik denk ook, ik ja. denk ik een kleine 10 jaar en elk jaar gewoon spelers weg. En dat is maar goed hoor, want er moet roulatie in zitten. En de hoop is Ja. natuurlijk dat de beste spelers zo lang mogelijk blijven hangen. Maar Dat wie lukt- dat is lukt nu de MVV beste niet. speler? Ryan Smits, Robin weten. Shaw's. Ja? Ja. Ja, ik Kom vind hem eens, heel Charles. erg goed. Ja. Ik vind Mathies ook altijd Ja. overal, over de aantal spatjes na, vind ik Maar fantastisch. die zal ik wel 100% vertrekken. Ja. Ja, dat die ook. Ja. Ik vind Maar Klaas denk- ook echt, Ja, echt maar, goed. maar Brian is, wat de leuk ervan vinden, wat Ja. er even, dat is natuurlijk een haat-liefdeverhouding met de supporters, maar Brian Smits is met kop en schaal als de beste speler van MVV. En qua inzet vind ik Sven ook. Dat blijft altijd Ja. gaas Ja. geven. Ja. En Ja, hij maar dat is toch wat wel, ik zeg, hè. Kijk, en dat is niet voor dit of dat. Maar dan denk ik, ja, voor de keeper. Nou ja, goed, dat is altijd het laatste redmiddel. En als die hem niet heet, ja, dan is hij degene die schuld is dat die Mhm. bal erin gaat. En voorin is Sven in dit geval degene die de goal moet maken. En als hij ze niet maken, dan is het, ja, dan kan ik ook in de wedstrijd Maar winnen. hij Ja, heeft dat ook is niet de goede aanvoer gehad. maar dat is precies wat ik bedoel Ja, ook. Hè? Dus ja. je kunt niet altijd maar zeggen, ja, maar die Nee. spits of die, weet ik veel wat. Dat Die is dingen Sven natuurlijk de ook... Belkes gaat beter Ja. van de zijkanten gekregen, had dat veel meer goal gemaakt. Ja. En dan was Sven gewoon, ja, die vindt Sven gewoon een goede spits, maar dan was Sven gewoon uitmuntend geweest dit Ja. seizoen. Volgend seizoen nieuwe ronde, nieuwe kans. Want het is al bij Maar zomerstop. vorig jaar gewoon 4 play-offs rollen, let maar op. Ja, is Ja. dat... Ik denk dat er een positieve vibe in het team komt. Oké. Blijft de trainer? Ja, ik hoop het niet, maar... Nee, ja, je Ja. weet het niet. Hè? Nogmaals, keer zitten misschien gaat... Dus dat Het is komt niet op. hoe zeg ik dat, extroverte gaas. Nee. Maar die kerel, hij weet echt wel gewoon weer een team moet leiden. Misschien Ik moet zie er hem een iedere keer dag. een mediatraining doen of zo. Ja, dat ben ik het er met eens. Daar hebben we het ook even gehad, ja. Florisante. En dan maak ik echt wel als trainer van een betaalvoetbalclub, maak ik echt wel zo op de camera gaan staan. Mhm. En niet met de handen in de testen en een ingebogen. Maar wel het uitstralen, dat best ook al trainer van een BVO. Ja, dat is goed. En dat Weet je wie Arne Slot? Ja, maar Daar kan met de mist vuur op de hem toch grond, wel. maar toch... Dat mist er wel. Staat wel. Ja, dat is wel heel moeilijk. Om rustig te blijven als het goed gaat en rustig te blijven als het heel slecht gaat. Zeker weten. Dat toch wel geen bette. Hmm. Nou ja. Ik keer is alweer ruimschoots over schrijven. Moeten we beginnen aan de Dus, tweede helft? Nuts de mond verloren heet, hè. Bam. Dank.